away, and the thousand nights behind, I am still loving after you. And the darkness of my days, in the silence of my mind, I am still loving after you. And your beautiful dreams are illusions, and the song that you sing is untrue. But for all the tears I've cried, and the times that you have lied, I am still loving after you. Stranger to these streets, a ghost behind these walls, and regrets are more than few. With a heart that's hurt and hollow, broken by the fall, I am still loving after you. And your beautiful dreams are illusions, and the song that you sing is untrue. But for all the tears I've cried, and the times that you have lied, I am still loving after you. I thought one day I might be enough, deserving of your love. Guess I must not know when to give up, 'cause I'm not giving up. Ooh. Fijn dat jullie er allemaal zijn. En hoe bijzonder is het met een heel klein idee ontstaan. Een paar weken geleden zagen we het op Facebook. Net na de aanslagen in Parijs riep Tijn Tauber op: kunnen we niet vanuit vrede, vanuit samenwerking, vanuit bijeenkomst samenkomen en kijken van hoe mooi is het wat er nog wel is. Niet richten op het negatieve, maar op het positieve. En dat is eigenlijk wat je vanavond ook ziet ontstaan. In voorbereiding van de bijeenkomst waren er allemaal mensen die zeiden: wij willen helpen, belangeloos. Saartje van Breda samen met de gitarist die speciaal uit Os zijn gekomen. Ber Belmakers, de burgemeester. Ted, Mark, Siem, mensen van de Bruna, allerlei mensen die ons wilden helpen. En het ging zo gemakkelijk dat het helemaal past bij deze bijeenkomst. En als je dan ziet alle wensen die in de boom hangen, nou, daar krijg je alleen maar een heel goed gevoel bij. En alle lichtjes omheen, zodat de wensen ook in het licht hangen, nou, daar krijg je kippenvel van. Dus we beginnen nu dadelijk met een gedicht van Ber Belmakers. Ik vind het een heel mooi gedicht. En ik hoop dat jullie het ook heel mooi vinden. Dan gaan we naar luisteren naar de hand. Een historische plek waar we hier staan. Onder de mooie toren van de Lambertuskerk. En vlak bij de oude put die vorig jaar weer ontdekt is. Twee plaatsen waar vroeger mensen samenkwamen om samen te bidden, samen te praten, samen lief en leed te delen. En vanavond staan wij hier. Wij, jullie en ik. Wij zijn de klokkenluiders van de stilte. Die deze stilte willen vieren, verzameld nabij de oude put, waar eens de mensen samenkwamen in onderlinge verbondenheid, elkaar tot steun en stut. En hierboven, in de klokkentoren, hangt een klok en die klok telt getrouw de uren af en valt dan stil en zwijgt. Zij leert ons dat spreken zilver is, maar dat ons stille samen zijn een gouden randje krijgt. De laatste wereldvrede.
Waarom draait een groot verschil? Kijk vannacht eens lang en dood, doodstil vanuit de sterren naar deze kleine aarde. En niets blijft groot. Wat blijft eigenlijk van verre over van onze eigen waarde? Niets in de eeuwigheid om voor te vechten, zo gezien. En waar kan oorlog anders nog toe dienen? Ikzelf was eens in een daarvan gevangen en zag de eeuwigheid al gapen in de doodzaaie, eindeloze tijd van ons hopeloos verslappende verlangen naar vrijheid of desnoods een kopje chocola met niets dan eindeloze slaap daarna. Mensen, hoe zoet is men geschapen, hoe prachtig past men in elkaar. Ik ben verliefd op jullie, maar ik ga met één oog open slapen. Ergens is jullie vreselijkste wapen vast bijna klaar. En hij schetst eigenlijk het dilemma tussen het goede wat in ieder mens heert en klaarblijkelijk ook het kwade wat in ons zit. En wat in de verkeerde omstandigheden ook tot uitdrukking kan komen. Kan ik gewoon even bij mij zijn? Als alles in mij beweegt. Kan ik gewoon even bij mij zijn? Als ik voel wat ik voel, kunnen wij gewoon even hier zijn. Lilian en haar vader zijn vrijwilliger van deze mooie stichting en die doen hier heel goed werk voor. En wij willen graag een bedrag van 965 euro overhandigen aan Wens Andermans met wel. En hopen dat jullie nog heel veel mooie dingen kunnen doen. Have a word away and a thousand nights behind, I am still loving after you. And the darkness of my days, in the silence of my mind, I am still loving after you. And your beauty.